Обещание приносит вину. Belofte maakt schuld. Met die simpele zin liet ik mijn vader achter in 1988. Liefde is blind, niet? Ouders, die weten dat. Ik trok naar Nederland, mijn vriendin achterna. En we zijn daar ook getrouwd. Zij het pas 15 jaar later, in 2003. Een man wordt traag volwassen. Ik heb mijn pa in de voorbije 30 jaar dus niet meer gezien. Bellen doe ik regelmatig met hem, maar niet altijd met evenveel succes. Nochtans lag de echte aanleiding van mijn plotse vertrek ergens anders. In mijn pro-Hollandse euforie wou ik absoluut Holland zien winnen op het EK dat jaar. Pa vond het landsverraad.